Het 31 december, nee, ik steer internaat en dit ben de Carbit Awards van de RTV NOF. Zullen we even zien waar we heen gaan? Bril maar daar. Carbit ploeg internaat. Nou had hij eerst langer wel in. Ik vertel de gemeente Dantemerdeel. De gemeente Dantemerdeel. Ja. We weer internaat, dat is net de gemeente Dantemerdeel, maar jou studeerde nog ook mee? Ik studeer ook mee inderdaad en we letten op een aantal punten, dan stikken ze 9 punten. En hoe nog daarvan jou hun scoren, hoe het er al hier bierlijkt, zeg maar. En kun je om hier een paar van die criteria opnemen? Bijvoorbeeld dat ze de vergunningen je biha. Het aantal molkbussen en het aantal hoeveel meters zit ze nou daadwerkelijk die bal vuurt. Hoe is hier de onklaring, zeg maar. De tentjes en eten en drinken en dat ik onwezig en dat soort zaken al, ja. Ja, ik heb het groep internaat. En hoe lang doe je het nou al? In totaal 3 jaar. Er zijn natuurlijk heel wat regels, ga je daar ook rekening mee houden? Ja, dit hier al. Dus je hoopt je wat te winnen. Ja, dat zal zo mooi wezen. Zullen het goed komen? Ja, wel. Leuk al. Nou, wat zit je hier? Ja. Succes er weer, joh. Ja, hier lijkt het op zich, bepaalde dingen gaan ze wel goed voor elkaar. Hè. Als je bijvoorbeeld de veiligheid met de hekken is wel goed. Alleen nog dat weer een beste kanaal. Ja. Het is maar een licht groepje, hè, dus bepaalde dingen gaan ze dan misschien iets minder. Dus, maar dat zal wel aanbieden hoor, niks in. Daar zit je in. Je zult zien. Hey. En het is Carbitploeg Reetsjerk. Dantemerdeel. Schinnen hier bij de Carbitploeg in Reetsjerk. En hier wordt echt knald. Ik ben een heel groot bus dat je hem zorgen, dus ik ben heel bereid. Zeg maar van waar stekken aan. Hier wie een bult gezelligheid achter u. Ja, deze jongens had machtig voor elkaar. Inderdaad. Ja, jongens, neem ik, want ik ga geen vrouwelijk jongen. Nee. Die komen nog zijn. Dat zijn die wien hun hand op, meidje. Ja. Maar het gaat natuurlijk om het Carbit shit. Ja, dit weer geweldig. Geweldig. Ik hoop dat het op een film staat. Ja. Vooral dat grote kanon hier achter is. Dat weer wel. Ongelooflijk. En dat wordt ook aan je mij telt in de punten. Ik denk dat er wel wat een bonuspuntje voor komt, ja, want deze is heel mooi. Ja. En die Rieke de 20 weten natuurlijk ook makkelijk. Mijn gemak, ja, ja, ja. Ik ben Kees Kenner. Kate Kenner. Jazeker. Jazeker. En je wint je gewoon Carbit shit. En je hebt hem ook opjong voor de Carbit Award. Waarom vind je hem dat je hem winnen maakt? Nou ja, wij hebben natuurlijk dat hele dikke kanon. En dat is wel echt dus paraat. Ja, wat is het? Ik ben er trots. Kanon. Ja. Daar hebben die wij. Ah, die hebben we ergens kort. En dat is zelf wat verbouwd. En dat gaat dan. Dat is mooi. Hier nog natuurlijk de gewone bussen staan. Gewone bussen. Nou ja, en dat knalt ik wel mooi. Ja. Dat hoor ik wel hier. Sfeer wordt ook mij rekkende punten. Nou, dat is er ook bij. Nou ja, we hebben mooi tentje en wat muziek en wat bier. Dat is het belangrijkste toch? Dus het zit er positief voor. Ja, zeker, zeker. Dat zou mooi de hier afsluiten, hè? We staan hier in Gariep, wie Carbitploeg de Inia heide. Ik jij wat knallen op achtergrond en ik ga jij dat zie je knallend het nee hierin wil. We organiseren alle jaren hier mooi. En de gemeente en de burgemeester die had hier van Peer geweest en dat is prachtig. Al ja, prima. Het zit er ook heel gezellig goed. Maar waar ben je hem hier al, ja?
Nou, al je vrienden, omwenden, buurgenoten en ja, jong en oud. Ja, wees. En nou, mijn beide dochters, die doen altijd zitten. Oh, die zitten dus. En jouzelf net? Ja, ik laat ze wel mee. Maar ja, je mag de jonge generatie zeker moeite aan. Ja. Wie kent ze al weg, hè? Zeker, ja. Je hoorde je weer aan alle regels. Ja, we hadden gewoon een melkbussen staan om te zorgen. En we hadden helemaal geen kanon gehoord of zo goed broek of je naar. Nee. Maar dat ken je recht niet, want we hadden hier recht beesten en nou ja, daar mag je al een beetje recht mee houden. Dus wat dat betreft zo'n je balkon, zei je ook. Ja, misschien wel, ja. Nou, we zullen het zien. Ja, we doen het al hier dus best en nou, we doen maar mij en de dachten zijn, je moet mij doen. Nou, ik zei, nou maar eens op je aan, naar jou hem heet is mail maar en dan doen we mij. Ja, geweldig. Hoe lang wil je hem nog trouwen, Joet? Nou, het is donker, dan mochten we trouwen, maar wie hakbal jachten, ja, uiteraard zijn kanaaltje, daar had je nooit probleem mee op de buurt naar. Kanaal tot nee hierin. Ja, we moeten maar kanaal naar hierin. Ja, wist. De heren minder maar wat uitzeren, hè? Ik zie naast Jacques, de vertegenwoordiger van Karspelen volgens mij. Ja, gemeente Achtkarspelen, klopt. En wat zorg je? Nou, ik zie hier echt iets fantastisch. Gewoon echt, de hele familie is hier aan het karbit zitten met een gezellig tentje erbij. Vuurtje. Nou ja, op en top oudjaarsdag, karbitschietdag. Weer gezellig dus. Maar houden ze ook wel wat aan de regels hier? Ja, zeker, zeker. Ze houden zich aan de regels, afstand houden en ze hebben speciale eigen bussen maken. Zodat ze veilig en niet uit elkaar knallen. Dus dat is echt wel een pluspunt, ja. De vergunning is er ook aanwezig en alles. Vergunning is getoond, dus dat is altijd belangrijk. Dat je wel even de vergunning had bij aangevraagd en dan komt alles clear. Dus wat dat betreft prima van elkaar. Ja, dus krijgen ze een nominatie, maar of ze de winnaar worden, dat moeten we nog even beslissen. Ja, want we moeten naar Injentar, zo is er veel maar doen. Ja, nou, we zullen zien hoe het in Rusterveen is, dus nou, benieuwd. Ik ben echt heel benieuwd. We zitten in Rusterveen, wie karbit team Alderaars en we zullen zo zien dat de kanaal net zo Alderaars ben. Ik sta nu naast de Gerard en Gerard vertegenwoordigt de gemeente. Dit is je extra deel. Ja, maar het jureren. Ja, met jureren, ja. Hoe liep het jaren? Nou, als je om je heen is, we hadden uit de beelden naast op televisie komen, dan hadden we een paar honden. Dit ziet er weer heel oors uit. Ja. Elk had zijn grote charme. Dit is heel grootschalig. Het hoorde je wat kleinschaliger. Maar dit ziet er heel gelikt uit. Heel professioneel al hier. Hele hoge opzetting, tent erbij. Heel hoog opzet. Het lijkt al een beetje dwarsfeestachtig. Ja. Dus het keurig van elkaar. Heel mooi. En hoe zit het ervan met de regels? Hadden ze daar wat aan? Als wij dat zouden zien, als het jimmer ziet, dan ziet dat er heel keurig uit. Maar ja, dat doet het algemeen. Ja. Wat dat doet het dan een hele toer om het uit te vinden waar de nummer 1, 2, 3 wordt. Vooral de eerste. Maar over het algemeen houden ze heel goed onder de regels. Ja, absoluut. Dit is dus wel een kanshebber. Absoluut. Het staat 1 van de 4, dus 24%. Dus nou, nog maar een paar details, maar we zien van waar dan maar de eerste keer met de award vertrok je het. Het is nou de laatste. Vindt dat lastig, denk je ook? Hoe bedoel je dat? Vind je dat lastig om de winnaar te Ja, krijgen? het is altijd op plastic details. Er zijn heel veel dingen daar vandoor zijn en iedereen heeft zijn eigen charme erin, zijn eigen enthousiasme erin, gezelligheid erin, muziek erbij. Dus oorlog had zijn ding en is dan iets groots, is dat meer dan iets lieds. Ja, dat is even een discussie die we misschien vieren moeten. En dan moet natuurlijk ook wel afweten worden met de regels. Dat is het allerbelangrijkste. Ja. En de veiligheid moet voorop staan en de vergunning moet voorop staan. Dus dat zijn dingen die het echt meetellen. Dat is je maar groot uitpak, dat is net. Ja, we hebben een groot uitpak. We zijn al een paar hier bezig. En van de coronatijd hebben we ooit een keer het mooie carousel in elkaar zetten. En dit hier kunnen we hem gelukkig weer broeken. Dat is. En ja, op deze manier zijn wij hier bezig om wat moois te vermijden voor de mensen hier. Hoe groot is je een ploeg nou? We hebben 16 man. En natuurlijk een hele bult vrijwilligers en 15 bedrijven die u sponsoren en helpen willen uit de omgeving. Dus dat begint een grote ploeg te worden. Maar die grote tent, daar past natuurlijk ook meer dan 16 man in. Dus is er jongen nou een plan of een feest of iets? Ja, dat zien we een keer weer terug in met feestje. En tot die tijd heb ik mooi verschillende artiesten op de planning. As? Ja, die naam die heeft al wel op een poster. Ik had het maar dat soort
Verder, ja, na het 10 uur, dus zit hetzelfde in uitzetten. Maar tot die tijd hebben we hier de meesten even te vermijden zien om ja, tot de traditie een beetje voor te zetten. Hartstikke gezellig. Ja, we hadden er zin in. En we zijn al mooi bezig. Het is mooi dat kinderen gaan binnen. Dat laat ik nu ook verknallen? Ja, tot het donker wordt en dan meestal dan krijg ik wat langer erop, want dan moeten we er eigenlijk nog net mee ophouden. Nee, snap ik. Nou, We hadden dus op alle locaties West ben vanavond zien, jou met een paardwest. En uiteindelijk hebben we 5 locaties hebben bezocht. En het was al de rest wat we zien hadden. Zeg het hier ook, maar ik had een keurig flank qua. En uiteindelijk hebben we als jury besloten dat Jim, Zusterveen, overraast als winnaar uit de buskamer is van de allereerste Karbiet Award van RTV NOF. En dat is inderdaad even een applaus van hemzelf wordt, want we zouden hem finishen, hij heeft het hartstikke keurig flank qua, om alle eisen voldoen. Een grote locatie, waar ik het op de Leeds-locatie jongen. Ik daar fantastisch mooi werk al hier. Maar Jim sprang er op dit terrein even uit. Ik zie als de winnaar van de RTV NOF Karbiet Award van 2024. Wat gaat er nou door die heen? Ja, dat is fantastisch natuurlijk. Een mooi stukje waardering die krijgt voor al het werk wat erin steekt. En ja, mooi dat het uit de regio komt, want daar doen we het uiteindelijk toch voor. Waarom ga je hem uiteindelijk op, jong? Nou, het is natuurlijk het is mooi om een gezonde strijd te gaan met die conculega's, om het samen te zeggen. En hoop je zo het beste in elkaar naar boven te halen. Ja, en het is natuurlijk ook mooi om een stukje naamsbekendheid te creëren in de omgeving. Ja. Wat wil je nou met dat prijsgeld aan? Nou, die wordt wel goed besteed, dacht ik. We gaan elke keer eigenlijk een ideeën om die uit te breiden. Nou, ze hebben uiteindelijk ze het denken om hier ook voor de band te doen. Dus iets van een kinderdisco idee. Dus het lijkt het wel heel mooi om. Het is al in ieder geval een mooi begin om daar wat mee te doen met het bedrag wat we van je kregen na 6 maanden. Dus je wilt er mooi wat organiseren? Ja, absoluut. Ja, we steken het in de organisatie. Dus ja, daar is het voor bedoeld. Daar hebben we het mee won, dus daar jouwen we het nu. En die beker, die krijgt een mooi plakje? Die krijgt een mooi plakje, ja. Nou, we hebben dat door, maar ik denk ja, dat zal wel even op uw vergaderlocatie worden. Hoe ga je zo naar hierin? Een creatieve vraag, joh. Zelf toch? Ja, ik zou het toch, joh. Nee, ja, we horen even naar hierin. We hopen hier van de Joodmon een fantastisch mooi feestje deel te zetten. En dan hoop ik met iedereen die hier nou is, dat we daar maar van genieten kennen. En dat nou, iedereen in het nee hier de allerbeste wensingen krijgt. En dat iedereen maar gezond bloemen uit, dacht ik zo. Je hebt bij iedereen die er is ook vers lukken, denk ik. Nou, dat denk ik wel. En ik hoop dat er nog volle mee komt. Nou, goeie hier wisselijk. Ja, niks minder.